Ik zit de hele uitzending al naar die gasten te kijken. Ze zijn echt enorm verschillend ook. De een, nou, ze lijken op elkaar, maar de een die zit de hele tijd te zwaaien. Die zit een beetje daar te chancen, die kleine. Dan hebben we Christian, Jan, Frans, Junior en Lucas. Ik kom even naar jullie toe, want ik wil even weten hoe jullie dat allemaal bekijken. En dan kom ik even tussen jullie in zitten. En die kleine hier, die denkt van eindelijk gaat het gebeuren. Die heeft de hele avond naar me zitten zwaaien. Christian, je bent de oudste. Dat jullie je vader en moeder af en toe voor de gek willen houden, daar hebben we beelden van. Ik heb ongelooflijk gelachen. Ik moet eerlijk zeggen, ik had het nog niet gezien. Moet je goed kijken. Maar Maris, vind ik zo geweldig. Zo geweldig, Maris, lekker thee. Zo geweldig. Oh. Zo wat genieten hier. In mijn tuintje. Zo wat genieten, Maris. Zo lekker. Kan je hierom, Frans, kan je hierom lachen? Ja. Ik kan hier wel om lachen, ja. Maar het is echt één op één ook. Of, heb je dat, of denk je dat is zwaar overdreven? Nee, maar dit is toch nee, leuk. Nee, zo doet hij het ook. Dan zit hij met zijn theetje in die tuin. Oh, lekker, kom ik echt bij Maris. Zo lekker, Maris. Ah, dit is toch heerlijk. Jongens, bedankt. Ik ga even terug naar de piano. Krijg jij de stoel weer even terug. Inmiddels hebben ze ook bijna allemaal een vriendin. En wordt de familie Bouwen natuurlijk steeds groter. Dat is natuurlijk voor jou ook heel leuk. Wel een druk gezin. Ja. Er komen een paar dames in het spel. En in één keer verandert de hele samenstelling. Dat lijkt me hartstikke mooi. Ja. Frans, is er een kans dat een van jouw zonen in jouw voetsporen gaat trainen? Ja, ik moet zeggen, ik vind het heel belangrijk dat mijn kinderen dingen doen die ze echt oprecht zelf leuk vinden. Chrisje is eigenlijk de enigste binnen het gezin die zingt. Die het ook echt leuk vindt. Ja, heeft dezelfde zangdocent als jij. Ja, dezelfde zanglerares. Dus ja, daar ben ik dan ook wel stiekem toch wel trots op. Is je al klaar voor het grote publiek? Nou, ik zeg, je bent er pas klaar voor als je dat zelf vindt dat je er klaar voor bent. Het juiste moment. Het juiste moment, maar je moet het zelf doen, zeg maar. Weet je wat mooi is? Het juiste moment, dat is vanavond. Op de Nederlandse televisie. Oh. In het diepste geheim heeft hij een liedje voorbereid. Echt waar? Oh. Hoe passelijker kan het niet, inclusief met de band en alles erop en eraan. Hier is jullie zoon, Christian Bouwer, met het o zo mooie papa van Stef Bos. Echt waar? Geniet ervan. Oh. Ik heb dezelfde ogen en ik krijg jouw trekken om mijn mond. Vroeger was ik driftig en vroeger was jij driftig. Maar we hebben onze rust gevonden. En we zitten naast elkaar en we zeggen niet zoveel. Voor alles wat jij doet heb ik hetzelfde ritueel. Papa, ik lijk steeds meer op jou. Ik heb dezelfde handen en ik krijg jouw rimpels in mijn huid. Jij hebt jouw idee, ik heb mijn idee. En we zwerven in gedachten, maar we komen altijd thuis. De waarheid die je zocht en die je nooit hebt gevonden. Ik zoek haar ook en tevergeefs, zolang ik leef. Want papa, ik lijk steeds meer op jou. Vroeger kon je streng zijn. En God, ik heb je soms gehaat. Maar jouw woorden, ze liggen op mijn lippen. En ik praat nu. Zoals jij vroeger praatte. Ik heb een goddeloos geloof. En ik hou van elke vrouw. Misschien ben ik geworden wat jij helemaal niet wou. Maar papa, ik lijk steeds meer op jou. Want jij gelooft in God, dus jij gaat naar de hemel. En ik geloof in niks, dus we komen elkaar na de dood. Na de dood. Ik lijk steeds meer op jou. Oh papa, ik hou steeds meer van jou. Christian Bouwer! Wauw! Fantastisch man! Heel mooi, vind je. Goedemorgen. Dank u. Sorry. Dit, Zo. Goed, hè? Heel goed. Weet je, het mee. Is een heel bizar gevoel eigenlijk. Dat heb ik nooit eerder gehad. Dit gevoel ken ik eigenlijk niet zo. Wat bedoel je? Nou ja. Misschien is dit ook wel een beetje te vergelijken met het gevoel wat mijn vader had toen hij mij zag zingen.
Dat is toch iets heel bijzonders, is dat. Muziek, je zoon die staat te zingen, zingt voor jou dat liedje met heel zijn hart. Ja, weet je, ja. Je meisje aan tafel. Het is eigenlijk het allermooiste wat ik ooit als artiest in een programma heb mogen meemaken. Vind ik dit oprecht het mooiste cadeau dat ik ooit gehad heb. Er kan eigenlijk geen gouden plaat tegenop. Nee, dat raakt me echt enorm. Dankjewel.